de klokken van Limburg Bilands. Bloeiende klokken versterken de band. Bladen zijn scheuren, wat staat te gebeuren? Bloeiende klokken van Limburg Bilands. In deze coronaperiode is Festival Scheid aan de Grens druk bezig met het verbinden van mensen aan te helpen waar nodig is. Dinsdag werden Jo en Theo Deters verrast met een optreden van troubadour Jos van Rens. Wij zaten bij elkaar met het bestuur en wij dachten, god, wat kunnen wij doen nu in deze coronatijd? En toen kwam het idee van zorginstellingen, wordt heel veel geregeld voor de mensen, hartstikke goed. Allerlei andere initiatieven, maar wat gebeurt er nu bij de mensen thuis? Mensen die wekenlang in hun eigen huis zitten en niemand zien, zelfs geen familie. Hè? En toen kwam het idee van, god, wij hebben een hele grote culturele achterban. Mensen die iets willen doen voor Scheid aan de Grens. Laten we die eens benaderen of die bereid zijn om bij mensen op te treden. En toen, daar kwam heel veel reactie op. En toen hebben wij via zorginstellingen, via KBO's, via netwerken de vraag uitgezet van, goh, wie zou het nou leuk vinden? Wie zouden we kunnen verrassen met een leuk, intiem, klein optredentje in de tuin? Nou, en daar hebben we gigantisch veel respons op gekregen. En nu zijn wij volop on tour. In IJsselstein heeft de KBO, die kwam dat ook ter oren. En toen zijn ze gaan kijken bij hun leden van, god, wie zouden we nou kunnen verrassen met een optreden. En er zijn er, ik geloof 4 of 5 uitgekomen. En nou hebben wij Jos van Rens bereid gevonden om dat voor zijn rekening te nemen. Dus wij zijn vandaag bijna heel de dag in IJsselstein. You give to me your all and all, and now I feel 10 feet tall. Sunny was so true, I love you. De actie van Scheid aan de Grens duurt tot woensdag 1 juli. We hebben dit jaar natuurlijk geen festival en zo breng je het weer onder de aandacht. En het leuke is wel dat dus overal waar je dus komt, dat mensen dan toch zeggen, oh ja, nee, maar dat kennen we wel. Dus dat was voor ons wel heel erg verrassend, moet ik zeggen. Op zo'n festival komen natuurlijk heel veel mensen op af, en je hebt veel publiciteit, maar ja, wat doet het als je echt iemand aanspreekt van, kent u Scheid aan de Grens? En dat blijkt toch wel echt heel veel te zijn. Er is veel animo voor de muzikale verrassingen. We hebben echt iemand die eventjes niet werkt en die hebben we op dit moment ook wel nodig, die alles samenbrengt en de planning maakt. En nou, die zei gisteren nog, nou, als ik had gewerkt had ik dat er echt niet bij kunnen doen. You have made my life complete, and I love you so. Hartstikke leuk om te doen, hele leuke reacties en we krijgen er zelf ook wel allemaal heel veel positieve energie van. Dus. Those were the days, my friend, when all they never end. We sing and dance forever for a day. We live the life we choose, we fight and never lose. For we were young and sure we have our way.